Wat fijn om trots te zijn. Kent u die uitdrukking, dames en heren kijkers? Wat fijn om trots te zijn. Trots op wat je doet, trots op wie je bent en trots ook op je medemens, ook belangrijk. En dan trots niet in die zin dat je verheven voelt, dat je je boven de ander voelt, maar op zijn minst wel gelijkwaardig. Je bent wie je bent en mensen die dat niet aanvaarden, nou die rotten maar op, want je bent trots. En ze rotten maar op of het dan vrienden, tantes of ouders zijn. Als je bijvoorbeeld artiest wil worden, heel veel jonge mensen die wilden dat ooit wil artiest worden. En je ouders die verbieden dat, want die zeggen, ah, dat zijn allemaal vieze mensen. Dag ouders, ik laat jullie in je vet gaar smoren en ik word artiest. Fijn om trots te zijn. Als je als meisje thuis woont en je merkt dat je verliefd wordt op andere meisjes. Oh, ik ben zo verliefd op dat mooie meisje. Wees dan blij. Gun jezelf de liefde. En laat je niet tegenhouden. En als je familie dat vies vindt. Dag familie, ik ga lekker mijn eigen weg. Het kan zo fijn zijn om als kind, als onderdrukte zeg maar, gewoon te zeggen, tot hier en niet verder, ik ga mijn eigen weg, liever alleen dan voortdurend vernederd worden. Het is fijn om trots te zijn, fijn om jezelf te zijn, fijn om je eigen weg te gaan. Oh, doe het vandaag nog. Ik wens jullie een fijne voortzetting en een aangenaam etensmaal met spekjes wat nog te doen.